wisten dit jaar. Dus dat is heerlijk voor een likeurtje, of je zelf een brood bier, of over de yoghurt. Het perenboompje hangt ook helemaal vol, dus het wordt ook een goed perenjaar. Daarnaast heel veel kruisbessen. Dus dat is heerlijk voor in de chemmetjes of van wat dan ook. We hadden veel jonge vogels dit jaar in de tuin en die blijven allemaal een beetje rondhangen hier. Dus je hoort ook veel kwetter op de achtergrond.